is ook dat het nu al zonder Coho voorspoedig loopt. En juist tijdens een pandemie en al deze initiatieven komt de Che en daarna Coho tevoorschijn. Op het moment dat het duidelijk werd dat we geen kant op konden, wordt van ons verwacht dat we moeten inleveren op onze autonomie in ruil van hulp. Dit doet pijn. En ik snap wel het wantrouwen en de noodzaak van controle. Als je regelmatig krantenkoppen leest over verspillingen van gelden op de eilanden en hoort over corrupte politici, dan ga je ook beter letten op je centjes. Terecht. Maar laten we het op een waardige manier doen. Beste vrienden, laten we het anders doen. Controle, hervorming gepaard met versterkingen van de al bestaande controleorganen op Curaçao. Het CFT was ook een idee dat moest zorgen voor betere controle. Maar doordat het geen eigen initiatief was van de eilanden, heeft het ook zijn doel niet gehaald. We hebben geen extra externe organen nodig. We moeten onze bestaande controleorganen versterken. Integriteitskamer, begrotingskamer, algemene rekenkamer, electorale raad, raad van advies en ja, ook het parlement van Curaçao moet sterker worden. Coho doet pijn en duwt ons weer in een slachtoffersrol. Steunend op eigen kracht. Het koninkrijk wordt alleen maar beter als elk land op eigen kracht kan steunen. Sta ons bij in het versterken van onze democratische organen. Sta ons bij op het gebied van landbouw. Nederland heeft zoveel kennis op dit gebied. Deel de kennis van de Universiteit van Wageningen met Curaçao. Meer studenten komen dan onze kant vanuit Europa, maar ook vanuit de regio. Laten we samen van Curaçao een voorbeeld maken van food sustainability. Sta ons bij om geheel over te gaan op zonne-energie. Cost of business staat verdere ontwikkelingen van onze economie in de weg. Sta ons bij met kennis op het gebied van ruimteordening. We hebben gezien hoe dat geregeld is in Nederland. Netjes. Laten we samen met incentief komen om bedrijven over te halen naar het Caribisch deel van het Koninkrijk. KLM en andere grote bedrijven in Nederland mogen gerust kantoor houden op Curaçao. Geld is niet altijd de oplossing. Kennis en wie je kent kan soms een groot verschil maken. Curaçao heeft het al moeilijk. Coho maakt het alleen maar pijnlijker. Het zorgt nu al voor verdeeldheid, terwijl we juist één moeten zijn om vooruit te gaan. Het voedt juist de anti-Nederland sentiment, terwijl we juist niet dichter bij elkaar moeten staan. Dus Curaçao zegt niet alleen nee op de Coho in zijn huidige vorm. Curaçao zegt ook ja op hervormingen, ja op het landspakket, ja voor samenwerking en ja op versterking van onze eigen democratie. Nederland, Aruba, Sint Maarten en Curaçao zijn allemaal autonome landen binnen het Koninkrijk. Laten we samen eraan werken dat elk land binnen ons Koninkrijk een gelijkwaardige autonomie heeft.